welkom bij weer een nieuwe video. En vandaag heb ik een make-up tutorial voor jullie. Ik laat eigenlijk zien wat voor soort look ik voornamelijk zal dragen nu het zomer is. Door het warme weer pas ik ook even mijn make-up aan. Ik draag een stuk minder, hou het wat meer basic, maar toch nog een beetje zodat het echt naar mijn smaak is. Dus als jij wil weten hoe ik deze look heb gemaakt, blijf dan vooral even kijken. Ik ga als eerste beginnen met een BB cream en ik ga er eentje van de Body Shop gebruiken. Dit is de Tea Tree Flawless BB cream en ik ga de lichtste kleur gebruiken. Nou moet je daar wel even mee opletten, want natuurlijk als de zon schijnt, je krijgt een kleurtje. Dus dan kan het zijn dat je foundation te licht wordt, dat je iets voor een donkere kleur moet gaan. Maar je kan er natuurlijk ook voor kiezen om geen foundation te dragen. Nou, zelf wil ik wel iets hebben van een foundation of een BB cream. En ik kies er dus voor om een BB cream te doen, omdat die vaak wat luchtiger is en wat minder dekt dan een foundation. Want als het zo warm is, dan hoef ik niet zo'n dikke laag op mijn gezicht. Dus vandaar de BB cream. Ik ga maar een klein beetje concealer gebruiken en daarvoor gebruik ik mijn Stay All Day Concealer van Essence. Ik poeder het geel af met mijn Stay Matte Powder van Rimmel. Ik ga mijn wenkbrauw een beetje bijtekenen met het Catrice Eyebrow Setje in de lichte kleur. De ogen ga ik gewoon heel simpel houden, namelijk alleen maar een eyeliner en natuurlijk ook een waterproof eyeliner, want het is zomer, het is warm, je zweet wat meer, misschien ga je wat met water doen. Dus vandaar de waterproof. Nou gebruik ik zelf in het algemeen altijd al mijn waterproof, maar voor in de zomer zou ik dat echt absoluut doen. Ik ga daarvoor mijn Essence Liquid Ink Eyeliner gebruiken. Ik heb mijn wimpers even gekruld, dus gaan we verder met de mascara. Ik ga er twee gebruiken. Als eerste mijn Essence Get Big Lashes mascara en de Catrice Glamour Doll mascara. We zijn nu klaar met de ogen, dus we gaan verder met het gezicht. En als eerste met de bronzer en blush highlighter. Nou, in de zomer, ik hoef niet een te heftige look, dus ook niet met de blush en de bronzer alleen. Ja, je wilt toch een beetje een glow op je gezicht creëren. En daarvoor ga ik Double Act van W7 gebruiken. En ik ga als eerste beginnen met de bronzer. Bronzer is aangebracht en toch pak ik even Double Act er weer bij. En ik ga deze kwast gebruiken en dan ga ik er zo overheen. Want op de kwast zal dan onder bronzer zitten een boven blush. En die gaan we zo aanbrengen voor een heel klein beetje kleur, maar vooral voor een glow op je gezicht. Dan als allerlaatste heb ik nog de lipstick. In de zomer vind ik het persoonlijk heel leuk om felle kleurtjes te dragen. Onder andere deze van de HEMA, Bright Pink, vind ik erg leuk, dus deze ga ik nu aanbrengen. En dan is dit het eindresultaat. En
dit was een make-up tutorial met mijn soort van dagelijkse zomerlook. Als je nou de video leuk vond, toch wel even een duimpje omhoog. Laat even een reactie achter wat je in de volgende video wilt terugzien. Vergeet niet om je even te abonneren op de hoogte van alle nieuwe video's. En dan wil ik je bedanken voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!